De naam Vlootbeek is eigenlijk dubbelop, want vloot betekent ook beek. Dan zou je kunnen denken dat er altijd veel water in staat. Maar dat is niet zo. We lopen stroomopwaarts, maar ja, weinig stroom hier. Hè? Dit is het laatste beetje water wat we op het moment in het voorjaar hebben. Dus kijk, je krioelen dan een klein beetje van wat beekleven wat hier in thuis hoort. Wat waterjuffers, wat larven die je nog tegenkomt. Ja. Het is droog dus. Hoe erg is dat voor dit gebied? Het is maar net hoe je het bekijkt. Als je gaat kijken hoe we afgelopen zomers hebben gehad, dat het enorm droog was, dat het een enorme impact heeft gehad, kun je ook wel weer kijken van hoe wij hier de afgelopen jaren het terrein ingericht hebben. Het ziet er niet droog uit als ik al die bloemetjes zie. Nee, met het steeds natuurlijker maken van de beek is hiervoor gezorgd dat we niet meer die diepe ingesneden sloot hebben, maar dat we een heel langzaam overgang hebben het landschap in. En dan is die droogte weliswaar aanwezig, maar het water is nog wel degelijk aan de onderkant, onder in de bodem, voor de planten beschikbaar. Ja, ik zag ook op sommige plekken, ligt er een poeletje, hè? Een poel? Ik heb een netje bij me. We zullen eens even gaan kijken wat we daarin vinden. Nou, moet je kijken, Jos. Kikkervisjes. Koele cupjes. Koele cupjes. Ja. Kijk hier. Klein kopje. Mooi dik kopje. Geen wonder dat dat zo ook heet. Ja. En als ik nog meer schep, Jos, wat kan ik dan meer vissen behalve kikkervisjes? Je kunt hier denken aan salamanders. Ik weet dat er zelfs een kampsalamander in deze hoek voorkomt. En wij komen net uit die droge vlootbeek. Hè? En nu in deze periode ligt die beek droog. Dat is normaal ook een corridor ook om dit soort visjes te kunnen herbergen. Maar daar is geen water en juist uitgerekend deze poel die heeft nog water. Dus die natuurinrichting die wij hier hebben laten plaatsvinden, die is natuurlijk van goud waard. Alleen al om deze soort te laten overleven. En kijk eens hier wat je hier nog meer hebt. Want, ja, heel veel hout zie ik, hè? Ja, kijk eens hier hout. Maar heb jij in de gaten hoe dit hout hier aangevreten is? Kijk eens hier. Het is bijna nog mooier afgesneden of afgeknaagd, weet ik. Ja, dat hebben de kikkers niet gedaan, Jos. Nee, dat hebben de kikkers zeker niet gedaan. Dat is een teken dat hier de bever ook zit. Ja, Jos. Zo'n munt had ik ook wel gevonden, hè? Zo'n grote. Leuk hè? Ik vertel al, we hebben hier een stuk natuurontwikkeling gedaan met het waterschap die hier die beek op natuurlijker heeft gemaakt. En waar we net uitgekomen zijn, die poelen die zijn aangelegd, het grondwerk wat daar gedaan is. We hebben daar, in die tijd is er een bouwvoorpakket afgehaald op plekken van 50 centimeter dik. En voordat zulke projecten beginnen, moet je eerst archeologisch onderzoek doen. Nou, bingo. Ja. En in dat archeologisch onderzoek werd op een gegeven moment er muntjes gevonden. En die moeten hier ergens achter gelegen hebben. En die zijn gevonden, relatief kort bij elkaar. Er zal misschien best wel een rijke koopman zijn geweest die daar zijn beurs verloren heeft. Want zo kan het ook niet anders dat er zoveel muntjes bij elkaar gevonden zijn. Uit eenzelfde periode. En deze munt vertelt dus ook over de historie. Hier ligt een historie in deze omgeving, dat wil je niet weten. Dat kunnen wij niet bijhouden, dat kunnen we bijna niet bevatten. Dat maakt het wel heel erg bijzonder. Natuur en historie kruisen elkaar dus in het Vlootbeekdal. Een dal dat in vroegere tijden dienst deed als landbouwgrond. Straks zien we dat de agrarische functie steeds kleiner wordt.